Dallas, Gina met Teta, die Dallas is munt. Ze spannen jou push, naar je. Ik is om tot van op, ze Sabella begint. Ze wonder kan toe, naar je. Jelle uit Soes, naar je. Ik heb gekomen te zoek, naar je. Om Tona salut, naar je. Hoi Kazi, ons is wakker. Ik is Kangaga met broers is achter. Maar Dallas salut, mijn stala ze moet wappen. Van 8 zalen, denk die schrappen. Zij is kak na, voor mij ze moet bega. Drive by, die jongens gaan tela. Alle maak voor bij mij, bela. Net nummer die jongens ging gela. Wat zijn nummer, wat zijn Sabella, wat ik ze kan zellen. Ik rek aan je blues is een push. Ik heb gedaan van zon op een tambo, van zon op een vlag is een reis met salut. Maar stieke laat biva, je lieva, zegt ja la shiva. Amerika vlag is een groet, oh salut. Kina matama niet dam, toe is tip in Chicago, poef. Wij doen dat die nummer is koza. Ik zal voelen die witte van zona. Zij raakt voice bij Tela Stonga. Als ik klap, alle denk ik ze koza. Blijf gestrip, ik ze vol in de Zulu. Gouwe bakken, ik lek ze kulu. Ik kan niet vallen, ik koppel met voodoo. Zona van gaga, niet dam, ze gaat toedoen. Welkom hier in Chicago, ach. Ik heb dit tijd voor jou kakkie. Gronden van de ons is moe. Spekt en bon, en nu kan Nuki James lucky. Hij laat ons mensen gaan gooien in taxis. Ik moet zijn voort aan die promos en chappers. Allemaal American, allemaal zakjes. Laat delen met voors en ik moest toch van jappers. Die zie ik hoor je liever, daar zit ik lachie. Ze hoef je te lachen, het lijkt ze het nog in gemiet met een achie. Ze komen niet steekie, glas om mijn draad, ik ze koppel. Hoe zoek een steek zo'n fokkel, zo sexy en keersie. Hoe slaat wit en niet dammen. Jullie liggen tegen die dammen. Het is om mijn Zulus, wat leer niet mangen. Kop zelfs pak dat ze lopen met kannen. Ah. Nou man.